Dans nos habitations, nous souhaitons un confort thermique élevé. Le chauffage des bâtiments représente environ 40% de notre consommation énergétique totale. Aujourd'hui, on cherche donc des solutions permettant d'économiser un maximum d'énergie pour assurer ce confort. Après les foyers et les poêles individuelles au milieu du siècle dernier, les systèmes de chauffage central à chaudière sont apparus sur le marché, fonctionnant au mazout ou au gaz naturel. À l'époque, la consommation énergétique n'avait que peu d'importance. Centrale verwarming is natuurlijk gestart met eigenlijk gewoon individuele ruimteverwarming. De open haard is het beste voorbeeld. Het is geëvolueerd naar verwarmingstoestellen, à la kachels, stoven zoals we zeggen, waar men ook tegelijkertijd voeding op klaarmaakte. En is dan eigenlijk in het begin van de 19e eeuw naar centrale verwarming geëvolueerd. Eigenlijk uit een behoefte naar meer comfort, zonder dat er zeg maar, de minste aandacht bestond voor energie. Toestellen uit die periode die gebruikten enorm veel energie, maar comfort was het belangrijkste. Tot dan natuurlijk de eerste energiecrisis gekomen is, eind jaren 70, begin jaren 80. En mensen heel naastig op zoek gingen naar allerhande mogelijke alternatieven om toch maar energie te besparen. En de overheid ook gestart is met het uitvaardigen van isolatiereglementeringen om gebouwen bouwfysisch performanter te maken. De productie van verwarmingsketels is enorm sterk geëvolueerd. Vroeger werd er gebruik gemaakt van gietijzeren leden om een verwarmingsketel te assembleren. Nu zie je compacte warmtewisselaars uit aluminium, RVS, die in een moderne assemblagefabriek tot een verwarmingsketel samengebouwd worden. Dergelijke fabrieken hebben meer weg van een automobielfabriek dan wat wij ons vroeger voorstelden bij een ketelfabriek. Ces appareils, de plus en plus sophistiqués, exigent plus de savoir-faire spécialisé de la part de l'installateur. Er is zeker een grote evolutie qua toestellen. Zowel gas als mazout. De systemen worden ingewikkelder, meer opbouw qua vloerverwarming, radiatoren en andere systemen die samen worden geplaatst. Daarom worden er geregeld opleidingen gevolgd bij de constructeurs van de ketels. Nou, die sluit je dus hier aan op dat meetpunt. Daaronder gaan we afstellen. CO2 meten aan de bovenkant zometeen. En ook die gaan we dus afstellen op deze. Le chauffage par le sol est une bonne alternative au radiateur. Du fait d'une grande surface de radiation, à basse température, on obtient une chaleur agréable sans surchauffe de l'air ambiant. De plus, ce système offre des perspectives pour l'avenir. Als de mensen ooit zouden beslissen om de condenserende ketel of van fossiele verbranding zoals gas weg te gaan, kun je combineren met uw vloerverwarming met warmtepomp of andere systemen. Outre les systèmes de chauffage classiques, on cherche de nouvelles formes de chauffage utilisant un combustible écologique. Ik denk dat de fossiele verbranding zoals aardgas en stookolie minder en minder zullen verkocht worden. En dat alternatieve energie meer en meer zal verkocht worden, zoals zonnecollectoren en warmtepompen. Hier hebben de mensen gekozen voor een warmtepomp, het systeem lucht-water, waar we eigenlijk de lucht gaan omzetten naar warmte, naar water eigenlijk. En voor het sanitaire gedeelte hebben de mensen gekozen voor zonnecollectoren met een warmtewisselaar in de boiler. De verwarmingstoekomst wordt zonder meer heel divers. Naast de klassieke verwarmingsketels zullen we ook verwarmingsketels gaan zien die werken op bijvoorbeeld biomassa. Pelletbrandstof is daar onder meer één van. En daarnaast zullen we naast klassieke verwarmingsketels ook toestellen zien die niet alleen warmte verzorgen, maar ook stroom produceren om een nijpend gebrek aan stroomproductie op individuele manier te gaan aanmaken op een goedkope en energievriendelijke manier. Microwarmtekrachtkoppeling in een huishoudelijke omgeving wordt zonder meer realiteit. Pour limiter l'impact du chauffage des bâtiments sur le changement climatique, nous isolons de mieux en mieux nos maisons, ce qui reste d'ailleurs la meilleure mesure pour atteindre une efficacité énergétique optimale. Dans ce contexte, une bonne étanchéité et une ventilation contrôlée sont importantes. L'étanchéité de l'enveloppe du bâtiment est une notion relativement neuve. Pour se faire une idée du nombre de fentes et fissures d'une habitation, on procède à une mesure d'étanchéité, ce qui permet de déceler où sont les fuites d'air. Lors d'une mesure d'étanchéité, on place un grand ventilateur dans une ouverture de porte ou fenêtre. Ce ventilateur va permettre la mise sous pression de l'habitation après avoir obturé l'installation de ventilation qui ne constitue pas une ouverture, une fissure ou une fente non souhaitée. Pendant l'essai, les débits d'air fournis par le ventilateur seront notés à différents niveaux de pression et les grandes fuites seront démontrées à l'aide d'un fumigène. Dans une habitation bien isolée, étanche et correctement ventilée, les besoins de chauffage pour assurer une température confortable sont limités à un minimum.